Hallo luisteraars, welkom bij de podcast van Fragile Wing voor SRM Survivors. Mijn naam is Carla Hamoen, ik ben psycholoog en werk al zo'n 25 jaar met SRM Survivors en mensen met DIS. Ik ga in deze podcast op reis met Emma, een survivor die ons mee gaat nemen in haar wereld. Om inzicht te geven in geprogrammeerde DIS en om survivors aan te moedigen in hun helingsproces. Hallo luisteraars, welkom bij de 8e aflevering alweer van onze podcast. Welkom ook weer voor jou, Emma. Dankjewel. Heel mooi dat we weer met elkaar in gesprek kunnen. Ja. We willen vandaag eigenlijk proberen om een beetje een overzicht te schetsen van het systeem. Dus van de verschillende delen die er zijn. Dat is een poging, want er zijn dus verschillende soorten delen. Bijvoorbeeld buitendelen, contactdelen, binnendelen en verborgen delen. En dat gaan we in de komende afleveringen dus verder uitwerken. Maar het is niet altijd zo zwart-wit of zo sterk van elkaar gescheiden. Soms is er ook overlap of vermenging. Maar we doen toch een poging om wat overzicht daarin te geven. Om met de eerste soort delen te beginnen, de buitendelen. Heb je daar ook meer van, Emma? Daar heb ik een heleboel van. Ja? Ja hoor. Nou ja, heel veel, dat weet ik niet. Maar daar heb je het meest contact mee eigenlijk over de dag heen. Omdat dat delen zijn die eigenlijk heel dicht bij mij staan. En meedraaien in de gewone dagelijkse dingen. Ja. Buitendelen kunnen bewust of onbewust zijn van de trauma's die jou zijn overkomen. Ze kunnen ook co-bewust zijn, dus dat ze weet hebben van de trauma's en ook weet hebben van het buitenleven. Ja, hoe heb jij dat ervaren, Emma? Als ik even weer terug mag gaan naar de opbouw van dit systeem. Die muur die tussen de twee werelden ingeplaatst is. Ja. Ik heb of de vorige keer of die keer daarvoor heb ik verteld van een van mijn buitendelen. Die dus het huisje of zijn kamertje midden op de muur of bovenop die muur had staan. Ja, zeker. Nou, dat is een van mijn delen die heel lang heel dicht bij mij heeft geleefd. En hij was co-bewust. Ja. Dat wist ik niet direct toen ik hem voor het eerst ontmoette. Toen dacht ik echt dat het een buitendeel was, alleen buiten. Hij sprak ook nooit over de binnenwereld. Hij sprak altijd over nu en mij. De kleine Emma die verzorgd heeft en bij zich gehad heeft. Maar later kwam ik er dus wel achter dat hij dus ook heel goed wist wat er van binnen allemaal speelde. Ik denk dat hij die co-bewustzijn heeft moeten hebben, omdat op een gegeven moment je op een bepaalde leeftijd komt, dat je moet gaan kiezen. Ga je mee in de cult verder en ga je daar de rest van je leven verblijven en je taken uitvoeren, dan moet er vermenging komen in het binnenleven en het buitenleven. Want die agenda's moeten samen gaan vallen met elkaar. Dat zijn dan niet echt meer gescheiden agenda's. Dus er moeten een aantal delen zijn die dus die co-bewustzijn hebben en dus daarop sturen. Want als je zeg maar, je moet je 's avonds melden bij een feest van een groep. En er is familie thuis of er zijn kinderen thuis. Dan moet daar dus, ja, ik ga naar die groep. Maar dat hoeven ze thuis niet te weten. Dus ik heb een vergadering of ik heb een afspraak ergens. Dus die twee dingen moet je kunnen combineren met elkaar. En ik denk dat hij daarvoor gemaakt is. Ook omdat hij dus zo dicht bij mij stond. En ook zo overzicht had over de buitenwereld. En dus ook een heel groot stuk overzicht had over in de binnenwereld. En bedoel je dan ook dat bijvoorbeeld afspraken die je in je buitenleven hebt, dus niet samen mogen vallen met een afspraak dat je naar de groep moet gaan? Ja, precies. En dat zo'n co-bewust deel daar ook eigenlijk voor zorgt? Ja, precies. Die zorgt dat er één agenda op een gegeven moment gaat draaien. Precies. En daar ben jij dan eigenlijk als kern niet bewust van? Nee, klopt. Dus dat gebeurt wel buiten jou om? Alles gebeurt dan buiten de kern om. Ja, precies. Maar goed, die delen, die draaien dan de agenda, het leven eigenlijk, hè? Ja, dus die eigenlijk zonder dat je dat weet als kern, draaien die ook eigenlijk het buitenleven. Ja. Of
Ja, voor een heel groot gedeelte wel. Hè? Ja, ja. En ik weet ook wel dat ik buitendelen heb die echt een specifieke taak hebben. Ik heb een paar meiden gehad die mij heel erg hielpen met het verzorgen van de kinderen. En ik hielp daar ook wel mee. Maar zij hadden daar denk ik toch wel meer inspraak in dan ik. Omdat ik er toch wel best wel uitgehouden ben bij heel veel dingen. Ook omdat ik natuurlijk niet getriggerd mocht worden. Dat er herinneringen eventueel boven zouden kunnen komen. Ja. Als je het over hebt over extreem misbruik bijvoorbeeld met kinderen. Nou ja, de verhalen zijn bekend wat ze dus met kinderen doen in de cult. En ik sta mijn kind te verschonen op de commode. Dan kan het zomaar zijn dat dus zo'n herinnering boven kan komen. Dus ik werd daar wel heel erg bij weggehouden. Dus mijn buitendelen meiden deden de verschoning, deden de verkleding, zeg maar. Oké, en had jij dat als kern dan in de gaten? Dat jij eigenlijk dus helemaal niet zoveel van de verzorging deed? En dat je ook geholpen werd dus door buitendelen van jou, zeg maar? Nou, toen niet. Want het was ook heel erg vermengd met elkaar. Alleen nu, als ik terugdenk, denk ik, ik weet van die periode gewoon heel weinig. Of ik kan dat net niet grijpen of zo. Okay. Dus ik denk dat het daar wel heel erg geschoven is en vermengd is. Terwijl ik andere dingen wel weer heel erg helder heb als herinnering. Dus ik denk dat het zo gedaan is. Ja, die vermenging, dat is misschien wel goed om te noemen. Hè? Dat het natuurlijk heel vaak zo is dat er niet één buitendeel aanwezig is. Hè? Maar dat je eigenlijk heel vaak bij de geprogrammeerde is met meerdere buitendelen tegelijk aanwezig bent in het dagelijks leven, toch? Ja, klopt. Ja, want je staat niet alleen een kind te verzorgen, maar er wordt ondertussen ook over de boodschappen nagedacht of over de andere kinderen die van school gehaald moeten worden of het werk wat je nog moet gaan doen. Zeg het maar. Dus er is nooit eentje die alleen maar een taak uitvoert. Dus eigenlijk ook niet een deel wat alleen aanwezig is. Nee. In je gewone dagelijkse leven, zeg maar. Nee, ik denk ook voor de mensen die geen DIS hebben, dat het, bijvoorbeeld je bent aan het werk, je bent op je computer aan het werk. En ondertussen denk je, zometeen komt de post nog even wat langsbrengen. Of ik moet zometeen nog even bij de buurvrouw langs. Dat zijn allemaal van die subgedachten, zeg maar. En maar je bent met je werk bezig. Ja. En dat is het hoofddoel. Dus het kind wordt verzorgd en wordt verschoond door de alter die dus, of het deel wat boven is. Dat is de hoofdtaak en daaromheen, hoe zeg je dat, zwermen een aantal andere delen die ook nog aan het denken zijn en aan het bezig zijn met het dagelijks leven. Zo kan je het een klein beetje vergelijken, denk ik. Ja. Toen was jij natuurlijk als kern nog niet zo, groot en sterk zoals je nu bent. Nee, klopt. Is dat dan nu ook anders? Kun je nu dan echt meer voelen van, eigenlijk ben ik als kern gewoon aanwezig? Of zit daar nog steeds wel die vermenging in? Ja, de vermenging zit er nog wel in hoor. Maar niet meer zo sterk als toen. Omdat ik ook, ik heb al veel integratie gedaan. Dus wat zo'n deel dan meedraagt, gaat mee naar binnen. Komt het natuurlijk in mijn kracht. Ja, precies. Ik had een deel die was heel stipt, heel strikt in planning. Er werd ook geen afspraak vergeten. Er werd altijd keurig op tijd, altijd alles goed geregeld. Deels is dat natuurlijk dat je niet in de gaten loopt van dat je de afspraken vergeet. Van er zou wel wat aan de hand zijn. Nee, het was altijd gewoon heel stipt. Maar hij was ook heel stipt. Ja. En op een gegeven moment zei ik, maar ik wist dat hij heel moe was en dat het tijd was om te gaan integreren. En dat ik tegen hem zei, dan ga ik die taken overnemen. Oh ja. En daar was hij een beetje benauwd van. Oh ja, maar ga jij dat ook wel net zo stipt eigenlijk doen? Ja, ik zei, maar ik ga echt mijn best doen. Maar de kramp gaat er wel af. Ja. Want het was een soort van onmenselijk wat hij aan het doen was. En toen hij dus geïntegreerd was, ik heb echt afspraken vergeten. Ik heb echt fouten gemaakt in een planning, weet ik allemaal wat. Maar ik had echt zoiets van, maar ik voel me meer mens nu. Ja. Omdat het gewoon bij het leven hoort. Je mag fouten maken en iedereen vergeet wel eens een afspraak. Ja, precies. En dat was met hem niet, want er zat
er zat natuurlijk training op. Precies, dus het mocht ook niet bij hem natuurlijk. Je mocht geen fouten maken en Ja. je mocht geen afspraken vergeten. Hè? Want je moest op tijd overal verschijnen. En Ja. je aan alle regels houden. Alle voorbereidingen overal voor treffen. Dus dat moest ook heel stipt gebeuren. Dat heeft hij hartstikke goed gedaan. Ja, Hè? Ook om ons uit de problemen te houden. Zeker. Maar het was doorgetrokken in het dagelijks leven. Wat gewoon haast niet te houden was. Hè? En dat kan gewoon niet. Er moet ook af en toe een beetje minder. ja. Dat kan, Ook dat af en is toe helemaal niet wat zo erg. speling in mogen zitten, Ja zeg hoor, maar. ja. Dus en toen merkte ik van, dat mijn kern groter werd en sterker werd, omdat ik de kracht van hem in mijzelf terug kon vinden. Maar ik er wel op mijn eigen manier daarna mee omgegaan, omdat ik niet wil dat mijn leven een getraind leven is. Precies, ja. Dus de training ging eraf, maar de kwaliteit kon jij meenemen De eigenlijk. kwaliteit is absoluut aanwezig. Ja, precies. Ja, Ja. mooi. Ja. Ja. Ja, en dan hebben we ook de delen die dus naast de bewuste delen of de co-bewuste delen, hebben we ook de onbewuste buitendelen. Die dus helemaal geen weet hebben van de trauma's. Kun je daar iets over vertellen, Emma? Ik kan er wel wat over vertellen. Dat zijn dan de delen die in de buitenring, zo noem ik dat ook wel eens. Je hebt de binnenring, dat zijn de binnendelen. De buitenring zijn de buitendelen. Die leven naast mij in het dagelijks leven, in het buitenleven. Ja, precies. En zij zijn onbewust van trauma's van binnen. Ze zijn echt afgesloten van wat er dus in het verborgen is gebeurd. Dus eigenlijk net als de kern in jouw geval. Klopt. Ja, die weten niet wat er allemaal gebeurd is. En ik denk waarom hun ook in de buitenring zitten en zo dicht bij mij, is dat zij een ontkenning meedragen met zichzelf. En die wordt eigenlijk ingezet als er dus iets naar boven komt van een trauma van binnen bijvoorbeeld. Dus als buitendelen getriggerd worden, of als de kern getriggerd wordt, zeg ik dat Ja. goed? Ja, en die trigger zou zo heftig zijn dat die doorslaat naar binnen. Ja. Of de trigger van binnen zou zo heftig zijn dat die doorslaat naar buiten. Ja. Dat bij de delen komt die ontkenning met zich meedragen. En Ja. dat eigenlijk denken van, nou, ik weet niet waarom dit allemaal gebeurt. Maar dit is echt wel heel raar of zo. Dus hier gaan we of niks mee doen, of we doen het aan de andere kant. Wat ik het moeilijkste vond toen voor mij de verhalen naar boven kwamen, heb ik er verteld in het begin. Ja. Hè, dat er geen houden meer aan was, dat die verhalen naar boven kwamen. Dat het heel erg stuitte op deze delen. Van hoe is dit mogelijk geweest? En hoe gaan we deze twee werelden met elkaar kunnen combineren? Ja. Want dat is eigenlijk dus niet te doen. Nee, dat is natuurlijk ook de bedoeling geweest dat dat niet met elkaar te combineren was of niet elkaar zou raken. Hoort daar ook eigenlijk bij, Emma, dat je dat je je gaat afvragen van hoe past dit in de tijd? Hoe is het mogelijk dat dit allemaal in de tijd is gebeurd? Hè? Dat is iets wat ik in elk geval heel vaak tegenkom als cliënten bijvoorbeeld voor het eerst dingen boven krijgen van wat ze van binnenuit. Dat eigenlijk gelijk die vraag komt, maar hoe kan dit? Of wanneer moet dat dan hebben plaatsgevonden? Hoe kan dit dan? Want het past toch helemaal niet in mijn leven? Het past toch helemaal niet in de tijd? Is dat ook iets wat herkenbaar is? Ja, zeker. Want je bent zelf als kern, hoor je deze dingen ook voor het eerst. Ja, precies. Ja. Je hebt ook je eigen herinneringen aan de mensen om jou heen. Die zijn voor jou waar en echt. Ja. Daar ga je vanuit Ja, dat het precies. zo klopt. Ja. En dan komt er opeens een heel ander verhaal, Ja. wat totaal niet klopt met wat je hebt meegemaakt eigenlijk. Ja. Met de herinneringen die je Ja. zelf dus hebt. Ja, die je zelf hebt. Ja. En dat is dus je eigen verwarring gaat daar enorm over de kop. Ja. En dan heb je nog de buitendelen die dus ook niet weten dat dit gebeurd is. Daar de verwarring, alle emoties die daarbij komen. Van hoe heeft het dan onder mijn handen en achter mijn rug kunnen gebeuren? Dat is al heel heftig om je er zelf dat af te vragen. Nou, dat lijkt me ook, ja. En het is ook wel zo dat ik ook wel delen heb gehad toen die nagevraagd hebben bij de familie. Van, maar kan jij dat ook herinneren dat dit of dat is gebeurd? Oh ja.
En dat dan gezegd wordt, nee, natuurlijk niet. Hè, dus dat bevestigt dan wel weer de ontkenning. Precies. Dus daar schiet je niks mee op om die werelden te combineren. Want dat is eigenlijk wel heel erg wat je wil. Want je hebt natuurlijk maar 1 leven, je hebt maar 1 lijf. En daar is van alles mee gebeurd. En dat wil je kloppend krijgen. Ja, natuurlijk. En soms zie ik het als vroeger had je van die stroken negatieve van foto's, hè? Ja, zeker. Nou, als je dan zeg maar het ene leven van het cult en het verborgen leven daarop 1 negatief hebt. En daarnaast leg je het andere leven. En dat komt niet overeen. Nee. Maar op een gegeven moment, dan denk je, ja, maar als die buikpijn die ik altijd voel, als ik dat nou serieus ga nemen. Ja. Zou het dan kunnen dat in die tijd, dat ik bijvoorbeeld deze leuke herinneringen had, of rondom mijn verjaardag, dat ik had wel echt een leuke verjaardag gehad, maar dat daar dus van binnen ook een heel ander verhaal wordt verteld over een verjaardag. Ja. En met heel veel buikpijn en pijn. En als je die 2 negatieve nou eens bovenop elkaar legt, klopt het dan? Kunnen die 2 dan allebei bij elkaar bestaan? Want je kunt heel leuk je cadeautjes 's morgens uitpakken en een taart hebben 's middags met je vriendjes en vriendinnetjes en weet ik allemaal wat. Maar waarom kan het dan niet zo dat je 's avonds nog bezoek krijgt? Ja. Of dat je 's avonds nog ergens heen gebracht wordt? Ja. Je hebt toch heel veel uren op een dag? Zo ben ik een beetje gaan puzzelen. Het puzzelen is ook wel een beetje, want als je vragen gaat stellen, Ja. van hoe zit dat dan? Of hoe werkt dat dan? Ja, dan kan het ook heel goed zijn dat die ontkenners jouw gedachten kunnen stoppen. Okay. Bijvoorbeeld dat je dus een blanco wordt. Of dat je gewoon echt denkt van, nou, ik voel me nu zo naar worden. Ik ga hier niet meer over nadenken. Want dit is naar. Dit nagevoel wil ik niet. Dus ik stop met nadenken daarover. Ja, dan ga je het vermijden eigenlijk. Dan ga je het vermijden. En denk, laat maar, weet je wel. Het is al ellendig zat allemaal. Ik ga daar niet nog verder over door willen weten. Maar ik denk, als je daarin volhoudt, dat je op een gegeven moment echt wel herinneringen van beide werelden op elkaar kan leggen. En dan klopt het gewoon. Precies, ja. En wat ik zelf heb geleerd is, en wat afgeleerd is om je eigen intuïtie te volgen natuurlijk, hebben we het over gehad. Ja, zeker. Maar dat je dat echt heel serieus moet gaan nemen. Je eigen buikpijn. Je eigen nare gevoel ergens bij. De achterdocht die je voelt van als het over een bepaalde persoon gaat bijvoorbeeld. Of was het eigenlijk wel zo gezellig als ik dacht? Dat je zelf die vragen durft te gaan stellen. Ja. En daar open in bent. En ook wat we hiervoor al even bespraken met elkaar voor de podcast. Van, ga je jezelf open vragen stellen. Van, mag ik het weten? Ga ik mezelf toestemming geven om... vertel maar wat er gebeurd is. Om het te omarmen klinkt altijd een beetje psychologisch en heel erg therapeutisch. Maar nou, om het te verwelkomen, denk ik. Verwelkomen is echt wel een beter woord, ja. Want het heeft mij heel erg geholpen om dat het dan echt gaat stromen. Als je zelf zo'n wilsbesluit maakt van ik ga dit willen verwelkomen. Ja, ik ga daar heel veel last van krijgen. Ja, ik ga het hier heel moeilijk mee krijgen. Maar dit is mijn leven. Dit is wat er met mij gebeurd is. Ik neem dit serieus. Ik neem mijn buikpijn serieus. Ik neem alles wat in mijn lijf voel, neem ik serieus. En ik ga ernaar luisteren. Ja. En ik denk dat dat heel erg helpt. Ook voor de buitendelen die dus onbewust van de trauma's waren. Want die gaan ook helemaal over de kop. Ja. Nou, die zijn mochten het ook niet weten. Nee, die zijn compleet in de war. Ja. Want daar zitten wel leuke herinneringen. En opeens zijn die mensen die dus die leuke herinneringen hebben gegeven, afschuwelijke monsters geworden eigenlijk. Ja. Dus dat is een stukje verwerking en verwarring die, dat gaat heel langzaam, heel geleidelijk. Elke keer valt daar een heel klein puzzeltje weer op de plek. Ja. Maar het helpt om het toe te staan, om het binnen te laten komen, omdat het mag bestaan. En het helpt ook om te zeggen, ik snap de verwarring, ja, ik ben net zo in de war als jij. Ja. Maar zou het niet gewoon waar kunnen zijn? Ja.
Zullen we de mogelijkheid openhouden dat het waar is? Nou, dat je daarmee begint. Precies, dat je dus ook niet gelijk het hoeft te geloven, maar dat je er in elk geval ruimte aan kan geven. Ja. Hè? Dat je het kunt verwelkomen, dat je het ruimte aan kunt geven en dat de vragen er mogen zijn. En dat je natuurlijk niet gelijk hoeft te springen naar, ik geloof het allemaal of ik erken het allemaal. Nee, maar dat kan haast niet. Nee, precies. Nee. Het is natuurlijk ook een soort mechanisme wat ik heel vaak terugzie. Hè, dat je even van de erkenning weer naar de ontkenning gaat en weer terug naar de erkenning. Ja. Hè? Net zolang totdat je uiteindelijk steeds meer naar de erkenning toe kan. Ja. Hè? Maar ik probeer me er ook wel eens in te leven. Stel, je weet er gewoon helemaal niks van af. Wat dus natuurlijk voor de kern en de delen die onbewust van trauma zijn, zo is. En ineens komen er dingen naar boven over je eigen leven waar je gewoon helemaal niets van af weet. Ja, dat moet gewoon zo ontzettend ontwrichtend zijn, lijkt mij. Ja, dat is het echt. Hè? Ja, en dat de hele bodem valt toch onder je vandaan, lijkt mij. Ja. Ik moet denken aan dat ik altijd heel erg in mijn tienerjaren dat ik uitging en zo allemaal. Ik durfde nooit dronken te worden. Oh ja. Omdat ik ontzettend bang was dat ik de volgende dag de dingen niet meer zou weten. En dat mij dus werd verteld, of terug werd verteld, wat ik allemaal had gedaan. Nou, dat was natuurlijk een afschuwelijke gedachte. Ja. Maar dat je er zelf geen herinneringen aan had. Ja. En ik vond dat zo apart dat ik die gedachte en die angst zo had. Ja. Ik denk, waar komt het vandaan? Want ik ben nog nooit dronken geweest. Oh ja, ja. En die heb ik heel serieus genomen. Oh ja, precies. Want toen er dus allemaal verhalen kwamen, dacht ik, daar was ik dus zo bang voor. Dus precies. Iets in mij, of een deel in mij, of zeg het maar, was zo bang dat het dus tevoorschijn zou komen. Precies, ja. Want dat was natuurlijk niet de bedoeling. Nee. En iedereen heeft wel zulke angsten en iedereen heeft wel zulke gedachtes of in je lijf wel pijn. Denk ik, het is echt een serieuze aanwijzing. Ja, dus het is ook een kunst eigenlijk om je innerlijke signalen op te gaan pikken. Hè? En de signalen van je lichaam. Want er is natuurlijk ook gezorgd dat je dat eigenlijk niet meer, misschien zelfs wel helemaal niet meer kon voelen. Of in elk geval niet serieus mocht nemen. Ja, dus ook dat is natuurlijk een proces om die signalen weer te leren herkennen, denk ik. Ja, zeker dat innerlijke buikpijngevoel. Ja. Hè, ik heb wel plekken waar ik langs rijd. Toen was ik er nog niet van bewust wat daar gebeurd was. Maar dat ik die buikpijn al zo voelde. Toen dacht ik, maar hoe kan dat nou dat het hier gebeurd is? Ik ben hier nooit geweest. Precies. En uiteindelijk, dan komt er zo'n verhaal en dat was daar en daar. En denk ik, die buikpijn had mij al heel veel kunnen vertellen. Hè? Ja. Als ik er toen aan naar geluisterd had en het serieus had genomen. Ja. Dus dat is, je lijf liegt niet. Precies, dat is denk ik een hele goeie. Hè? Je lijf liegt niet en je lijf weet ook alleen maar hoe dingen voelen als je lijf dat al heeft ervaren. Ja. Dus als je lijf iets aangeeft, dan mag je daar echt naar luisteren. Hè? Ja. En dan kun je daar ook van op aan. Ja. Net als toen ik zo bang was om dronken te worden, omdat ik het dus niet meer wist. Wist mijn lijf al, er is zoveel gebeurd dat jij dus niet meer weet. Precies. Dat heeft zoveel gezegd. Ik moet er vaak aan denken. En denk ik, dat is een goed voorbeeld. Alles al genoemd eigenlijk. Ja, precies. Dat dit veel te vaak gebeurd was eigenlijk. Hè? Ja, inderdaad. Ja. Ja, nou de buitendelen helpen jou of hebben jou geholpen ook het buitenleven te leven. Hè? Dus ook de dingen van het gewone dagelijkse leven, hebben ze jou mee geholpen of helpen ze je nog steeds mee? Ja, zeker. Buitendelen zijn ook druk met het vermijden van sterke emoties. Heb je daar een voorbeeld van, Emma? Ja, ik moest daar wel echt even over nadenken, omdat het nu niet zo heel erg veel meer gebeurt, of de afgelopen jaren. Het is gewoon lastig om dan even terug te halen van wanneer was dat ook alweer. Maar zij doen dat. Zeker de co-bewuste delen doen dat. Ja. Omdat er dus eigenlijk gewoon, wat ik al even vertelde over dat verschonen van zo'n kind, dat die emoties, die mogen niet doorgaan van de ene, van de binnenring naar de buitenring. En van buiten niet naar binnen. Dat moet gescheiden blijven, omdat er getriggerd wordt. En als er getriggerd wordt, kunnen er vragen gesteld worden of kunnen er allerlei emotionele uitbarstingen komen, wat eigenlijk op dat moment niet meer of niet uit te leggen is. Mm-hmm.
Ja, wat niet passend is. Wat niet passend de lading is, waarvan de lading is niet passend bij wat er in het nu gebeurt. Juist. Een trigger is natuurlijk een enorme aanwijzing dat er iets gebeurd moet zijn. Nou, en stel dat er andere mensen bij zijn. Leg het maar uit. Dat is niet uit te leggen, dus het mag gewoon niet gebeuren. Nee, precies. Ja. Dus Dus die buitendelen, de koopbewuste buitendelen moeten dat eigenlijk ten alle tijde proberen te voorkomen. Ja. Zeg ik dat zo goed? Ja, klopt. En dat kunnen ze gewoon heel goed door je blanco gedachtes te geven. Door die herinnering echt weg te halen. Nou, de poortwachter wordt hier bij ingeschakeld. Die bij mij switcht de kaartjes om. Diegene die dus helemaal uit de plaat gaat eigenlijk om een emotie. Die wordt eruit gehaald. Die wordt teruggestopt in het systeem. En er komt iemand anders voor die emotie niet heeft. Dus het moet allemaal weer helemaal snel mogelijk bedaren eigenlijk. Ja, gedempt worden eigenlijk. En dat een ander deel eigenlijk die taak dan afmaakt in het buitenleven, zeg maar. Ja, dat zou het mooiste zijn. Ja. Als het heftiger wordt en een blanco gedachte of helpen niet. Ja, je hebt ook nog booby trap systemen die dan ingeschakeld kunnen worden. En dan is het dat je heel beroerd wordt of heel ziek of heel naar of hele heftige gedachten krijgt van zelfmoord of iets dergelijks. Dat zijn wel hele heftige booby traps. Maar ook dat je je heel beroerd voelt en dan denk je, dit wil ik echt niet voelen zo. En dan wordt er weer geswitcht en dan is het gewoon klaar. Dan ga je het eigenlijk helemaal vermijden zelf ook, omdat je je er zo naar van voelt, zeg maar. Ja, dat wordt dan aangezwengeld in het systeem dat je je zo beroerd gaat voelen. Ja, klopt. En dan ga je het vermijden, om dat beroerde gevoel te vermijden. Ja, precies. Ja. Er zijn een aantal plekken in het systeem waar booby traps worden aangelegd door de trainer zelf. Ja. Daar gaan we het nog uitgebreider over hebben hoor. Vooral over het innerlijk systeem. Ja. Maar bijvoorbeeld, je staat aan het begin van een herstelproces. Je wil uit de groep gaan. Dan zijn natuurlijk gesprekken met een psycholoog of iemand anders zijn natuurlijk beginselen daarin. En als daar gesprekken zijn en er mogen dingen eigenlijk gewoon niet verteld worden, dan kan het wel heel goed zijn dat er dus zo'n booby trap wordt geactiveerd, zodat je heel ziek wordt of dat je heel naar wordt. En dan denk je, ja, maar elke keer als ik daarheen ga, dan voel ik me zo beroerd. Ik wil dat niet meer, dus ik ga die afspraken afzeggen of dat. Ja, voor mij ontzettend herkenbaar. Hè? Dat mensen ook vaak na een gesprek heel beroerd worden, heel ziek worden. Zich gewoon doodziek voelen eigenlijk. Of gewoon helemaal niks meer kunnen. Ja, dus dat is dan eigenlijk een voorbeeld van zo'n booby trap, denk ik. Ja. Waardoor je natuurlijk ontzettend ontmoedigd kunt raken om überhaupt nog naar een afspraak te komen. En soms is het fysiek niet eens haalbaar dan. Hè? Ja, en ik weet nog wel van mijn eerste gesprek. Je bent gewoon een paar dagen gewoon helemaal van de leg. Ja. En je dagelijks leven draait niet meer door. En daar wordt geklaagd overal voor. Ja. Is dit nu wel zo'n goed idee? En je voelt je heel beroerd. Ja. Nou, dan moet je wel sterk in je schoenen staan. Van ja, maar dit is wel waar ik naartoe wil. En ik ga voor die genezing. Want het is echt inderdaad een ontmoedigingsbeleid wordt daar ingezet. Het is niet te geloven. Ja, inderdaad. Ja. Je moet dan ook echt overtuigd zijn dat je dat aan wilt gaan. Hè? Ja. Dat je het er ook voor over hebt om je dan dus zo beroerd te voelen. En soms een paar dagen niks te kunnen of daar helemaal van bij moeten komen. Ja. En inderdaad, het komt natuurlijk ook over alsof het slechter met je gaat. Ja. Je gaat naar de psycholoog of naar de therapeut toe en je wordt er alleen maar veel slechter aan toe. Ja, dan gaan mensen daar ook vragen over stellen. Is dit nou wel een goed idee? En heel herkenbaar inderdaad. Ja. En je voelt je ook beroerder, want dit is natuurlijk helemaal niet wat mag. Nee, dus alles gaat aan van binnen. Ja, alles, je gaat natuurlijk gelijk tegen allerlei dingen in die in het systeem gelegd zijn. Ja. Ja, en met die booby traps, je hebt er ook nog een andere vorm daarvan. Dat zijn een soort van de spinners. En de spinners en de floaters noem ik dat in mijn systeem. Ja. De spinners zijn degene die ronddraaien. Ja. Dus, we hebben het al gehad over de training. Dat er delen afgesplitst worden. Dat die in een draaistoel worden gezet. Rond worden gedraaid. Ja, zeker. En of met harde muziek of met lichtflitsen. Je hebt ook spinners in het systeem. Die dus gaan spinnen. Bijvoorbeeld als jij dus iets verteld hebt aan een hulpverlening of aan een vriendin of een vriend. Ja. Dat ze rond gaan draaien. En dat je heel duizelig wordt. Ja. Of dat je heel misselijk wordt. Ja. Of heel beroerd. Hoofdpijn kan krijgen. Ook heel herkenbaar inderdaad, die duizeligheid. Dat hoor ik echt van zoveel mensen. Of een mist in je hoofd. Ja. Je denkt van, ik kan gewoon niet meer nadenken. Ik weet niet meer. Nou, dat zijn dan de spinners.
En wat ik zelf ook heel veel ervaren heb, is met dat de spinners gaan draaien. Dus dat je mistig wordt in je hoofd of misselijk. Dat er een enorme overweldigende emotie van paniek of van huilen of van angst. Bij mij door de gangen van het systeem worden gestuurd eigenlijk als een wolk zo, hè, die afgevuurd wordt. Ja. En alles wat dat aanraakt schiet gewoon helemaal in die emotie. Oké. En dat is heel overweldigend. Ja. En daar wil je absoluut niet bij zijn. Nee, precies. Dus dat is ook weer een hele waarschuwing van als je het daarover gaat hebben of als je het zo gaat doen, dan gebeurt er dit. Ja. Hè? En ja, dat is natuurlijk zo angstig en zo overweldigend dat je nergens meer blijft eigenlijk. Dat Nee. je dat ook eigenlijk van nature probeert te vermijden, denk ik. Ja, want ik kreeg een ontzettende hoofdpijn. Oh ja, ja. En dat je dan na zo'n sessie echt gewoon klap van de hoofdpijn. En dan denk je, dit is het systeem wat nu dus zo in de verdediging gaat, hè, op alles wat je zegt. Ja. En dat is ontzettend vervelend als dat gebeurt. Hè, en ik heb daar natuurlijk heel veel hulp bij gehad, maar op een gegeven moment denk je, ja, maar dit zijn ook gewoon maar de taken die spinners uitvoeren. Ja. Hè? Die sturen die floaters, dat zijn vaak echt emotiedelen, zeg maar. Hele kleintjes die alleen maar vol zitten met een emotie. Ja. En nou ja, als een peuter rennend als een in paniek door het huis kan rennen en gillend en zo. Maar dat gebeurt dan in je hoofd. Ja, en dat zijn dan de floaters. Zo Ja, zo noem ik die. Ja, precies. En ze doen ook maar gewoon wat hun opgedragen wordt. Precies, dus het is ook wel, denk ik, heel handig voor jezelf om op een gegeven moment te zeggen van ik ga daarmee aan het werk. Want ik wil, als je de beslissing hebt gemaakt, ik wil hieruit en ik wil hulp gaan krijgen en gaan echt dit systeem gaan deprogrammeren. Ja. Dat je zegt van ik wil dat ook aan gaan pakken, want het helpt me niet om te herstellen en om te genezen. Ja, maar eigenlijk heb je dan ook een beetje een soort, hoe zeg je dat, overzicht nodig. Dat dit dus is wat gebeurt. Hè? Want anders verdwijn je hier zelf natuurlijk helemaal in. En dan heb je geen overzicht meer over, oh, wacht eens even. Dat zijn die delen die moeten dit doen na een gesprek. Klopt. Hè, als je daar wat afstand van kan creëren, kan je daar misschien ook makkelijker mee werken. En kun je het ook makkelijker plaatsen. Dan als je natuurlijk helemaal in de emotie bijvoorbeeld dan verdwijnt. Of in wat voor andere sensaties je op dat moment dan ook hebt. Hè, dat er wat afstand kan komen van, oh, wacht eens even. Dit zijn die delen. Die moeten ook hun taak doen als ik gepraat heb. Hè, en ja. Ja, klopt. Want ik dacht, dit hoort erbij. Dit hoort bij de emotie van het trauma waar we nu doorheen aan het werken zijn. Dat dacht ik. Ja. Maar toen ik later hoorde, ja, maar dit zijn de spinners en voor jou de floaters en dat wordt het systeem ingestuurd. Toen dacht ik, maar dat hoeft niet per se. Nou ja, precies. En dan kan je dus naar die floaters toe. Van ja, ik snap dat je zo getraind bent. Maar ik wil dat eigenlijk niet meer. Nou, precies. En zullen we iets anders gaan bedenken? Ja, Je hoeft ze niet direct van hun taak te ontheffen. Nee. Maar wel zoiets van, ik wil dit gewoon eigenlijk niet meer. En wat vind jij er nou eigenlijk van? Ja. Weet je wel? En, en zo kan je dat langzaam af gaan breken. Maar die kennis, ik had die kennis niet. Dus, nou, precies. En dan denk je, dit hoort er allemaal bij. Nou, nee dus. Ja. Het hoort er in eerste instantie misschien wel bij. Maar het is heel goed om te begrijpen wat er met je gebeurt. Het is een training. Precies, het is een training. Het hoort niet bij het trauma wat je op dat moment aan het verwerken wilde gaan, zeg maar. En het hoorde ook niet bij jou, dus eigenlijk uiteindelijk. Nee, het hoorde ook niet bij mij. Nee, dus zulke dingen zijn gewoon heel goed om te weten. Ja. Om daar mee af te kunnen rekenen ook op een bepaalde manier. Ja. Hey, en de buitendelen, de co-bewuste buitendelen zijn eigenlijk dus bezig met het vermijden van sterke emoties, het voorkomen van triggers, wat we net, of het wegwerken van triggers eigenlijk, wat we net ook benoemd hebben. Maar goed, de ervaring is natuurlijk ook dat dat op een gegeven moment geen haalbare kaart meer is. Hè? Dat het dus, ik denk altijd, we zijn mensen, we zijn geen computers. Dus programmering kan nooit 100% waterdicht zijn. En het blijft op een gegeven moment ook niet meer helemaal in stand. Hè? Dat, naarmate de jaren doorgaan, komen daar toch scheurtjes in. Hè? Of gaan er toch dingen doorcijpelen. En krijg je op een gegeven moment dus wel dat je bepaalde triggers in het dagelijks leven gaat ervaren of voelen.
Heb je daar een voorbeeld van, Emma? Ja, die heb ik zeker. En dat is echt al heel lang geleden. Echt al een heel aantal jaren geleden. Maar het staat me nog heel goed voor ogen. Ja, ik was onderweg met mijn begeleider toen. En er is echt al wel aan zitten pulken aan het systeem. En er is wat overhoop gehaald hier en daar. Dus inderdaad, het was niet meer zo sterk als ik eraan begon. Mm-hmm. En ik had dus inderdaad een innerlijk besluit, een toestemming van gegeven van het mag komen. Ja, precies. Wat zei je nou net? Ik verwelkom het. Ja, verwelkom het. Ja. Dus ik heb daar, ik kan me niet herinneren dat ik dat heel bewust heb gedaan, maar ik denk elke keer als ik gekozen heb, ga maar schrijven, dat je dat afgeeft naar binnen toe, van het is welkom wat ik zeg. Precies, en ik word serieus genomen, wat ik schrijf en wat ik zeg. Precies, het is een soort innerlijk besluit, hè, wat je dan ergens toch neemt, om daarvoor te gaan openstaan eigenlijk. Wij hadden, vroeger hadden wij een groentetuin en wij hadden bieten, of kroten, het is maar net van welke kant van het land je woont, hoe je dat noemt. Ja. Maar die hadden wij dus in de tuin staan en die moet je eerst wassen. Het is niet de voorgekookte bietjes uit een zakje van de supermarkt. Nee, die moet je gewoon eerst even wassen. Ja. En die moet je dan koken. En daarna haal je het schil eraf en dan kan je ze eten. Dus die lagen in de pan te koken en die waren klaar. En ik had kleine dochters om mij heen lopen. En het was een uurtje of 5, 5:30. Dus was spits bij ons in het gezin. En ik sta die bieten af te gieten. Daarna doe ik er koud water bij, want ik moest ze nog ontschillen, zeg maar. En ik steek mijn handen in dat water. En ik haalde zo'n biet uit. En ik zie tot aan mijn pols is mijn hand gewoon helemaal knalrood. Ja. En ik keek ernaar en het was een soort van slow motion wat daar toen gebeurde. Ja. Ik keek ernaar en ik was echt... Ik stopte gewoon met ademhalen, want ik denk... Maar ik ken dit. Zo. Ik ken dit. Ja. En ik denk, maar hoe? Dan begint alles in paniek te raken. Ja. Van, maar hoe dan? En wanneer dan? En ik heb nog nooit dit. En ik zag een flashback van dat ik dus, ik ga het even noemen, met een offer bezig was. En er was bloed opgevangen in een schaaltje. En ik moest mijn handen daarin wassen. Oh ja. En ik zag dat gewoon terug. Ja. En het was een flashback van een seconde, denk ik, nog niet eens. Ja. Maar ik denk, dit ken ik. En die verhalen waren echt helemaal nog niet boven geweest. Want het ging alleen maar over misbruik en over mishandeling. En dit was een heel ander kaliber van iets nieuws. Ja, precies. Waar ik ook nog niet van gehoord had. Mijn begeleider die had mij niet bijgepraat over van alles. Die had echt zoiets van, we gaan zien wat er boven komt. Precies, ik ga je niet bijpraten. Nee. Kijken wat er gewoon uit jouzelf wat er uit mijzelf naar boven komt. Ja. Want, ook niet dat het aangepraat wordt door iets of iemand. Nee. Maar ik zat naar mijn handen te kijken. Ik denk, ik word niet goed. Ja. Ik ken dit, maar dit wil ik niet. En ik merkte direct in mij en aan mijzelf, dit is echt foute boel. Ja. En dat is wel weer grappig. Ja, ik zeg grappig. Maar als je dus over die bewuste en onbewuste buitendelen hebt, dat ging compleet aan allebei. Ja, het ging natuurlijk helemaal door elkaar heen want die bewuste delen, die dachten, wij kennen dit ook. Ja. En die onbewuste delen, wat gebeurt hier? En hoe en wat? En waar kennen we dit van? En die waren compleet in paniek met mij erbij. Weet je wel? Tuurlijk. Ja, en de kinderen die aan je broek zitten te trekken voor een snoepje. En ik denk, ik word niet goed. Ja. En dan komt de binnen- en de buitenwereld natuurlijk even helemaal bij elkaar. Toen kwam het helemaal bij elkaar. Ja, en wat een paniek. Zo, ja. Dus dat was, dat was heftig. Toen dacht ik, ik dacht dat we al erge dingen achter de rug hadden. Maar er gaat nog een heleboel komen. Ja. Dat was wel heel duidelijk. Dat weet ik nog heel goed. Ja. Ja. Eigenlijk zo'n soort cruciaal moment dan in je proces, hè? Ja. Ja, dus ik met bibberende handjes naar mijn begeleider toe gemaild. Ik was bieten aan en dit gebeurde. En ik was helemaal... Wat is dit? Hoe komt dit? Ja, want ik wist het echt niet, weet je wel? Precies. Nee. Want dat was zo van de binnenwereld en zo verborgen. Ja. Ik wist helemaal niet dat dit bestond. Nee.
Nee, je wist al helemaal niet dat je zelf dat had meegemaakt. En dat ik daar dus ook nog aan mee had gedaan. En dat je daar was geweest. Ja, dat paste zo niet in mijn wereld. Dat was niet mijn negatief waar allerlei leuke dingen op stond. Nee, dat was het andere negatief wat daarnaast zeker. lag. Maar daar wist ik niks van. Nee. Nou, dat lijkt me zo heftig. En ga dat maar combineren met elkaar. Dat is niet te doen. Nee. Hey, en nu weet ik, joh, ik was overdag lekker naar school en bij de juf sommige sommetjes maken. En ik had iemand die goed kon rekenen, want dat was heel handig. Ja. En we gingen thuis met vriendjes spelen en we gingen eten. En we deden net alsof we naar bed werden gebracht. En 's avonds gingen we door. Ja, precies. En 's nachts gebeurde er allemaal andere dingen er dus zulke dingen. Ja, precies. Dus nu kan ik dat allemaal aan elkaar verbinden met elkaar. Ja, maar toen natuurlijk niet. Dus het overviel je natuurlijk gigantisch. Ongelooflijk. Ja, nou dan sta je trillend op je benen. Ja, en dan nemen de buitendelen het over. En die zeggen, we gaan wel eten. Ja. En de kinderen moeten ook gewoon... Het gewone leven moet doorgaan. We gaan door. De kinderen moeten naar bed. En daarna gaan wij even kijken of we er nog tijd voor hebben. En anders niet. En dan stoppen we dit heel erg diep weg. Ja. Maar goed, ik was er dus van bewust. Ja, precies. Het was dus in jouw bewustzijn gekomen. Ik ga straks hier wel eventjes naar kijken. Ja, tuurlijk. Ja. En hoe moeilijk... Dat was afschuwelijk. Want natuurlijk wilde ik dat ook helemaal niet. Nee. Maar... zoals in dit voorbeeld zie je dus heel mooi hoe dat allemaal draait en beweegt. Ja. Dus daar gaat heel veel aan op zo'n moment. Ja. Nou ja, iedereen raakt in paniek om verschillende redenen eigenlijk. Maar iedereen raakt in paniek natuurlijk. Want de delen die altijd proberen om je hier tegen te beschermen zijn ook in paniek dat het naar buiten komt. Ja, er is zeker gestraft. Dat is, zo was het systeem nog wel, dat het draaide. Ja. Dus er wordt gestraft, want er heeft iemand zitten lekken. Die heeft zijn herinnering is in het bewustzijn gekomen. Je hebt zoveel vragen gekregen, ook van de buitendelen die niet bewust waren van de trauma's. Van mij, van mijn begeleider die dus toen ook al wist van oké, dit gaat dus open. Ja. Weet je wel. Dus de complete paniek van alle kanten. En bij iedereen, wat voor vlak die ook zat. Ja, precies. Ja. Dus inderdaad, ik denk ook altijd zo'n wat je aangedaan is. Op een gegeven moment is het niet meer houdbaar om dat binnen te houden. Nee. Het gaat scheuren ergens. Ja. En de druk loopt natuurlijk op een gegeven moment zo hoog op dat het gewoon niet meer te doen is om dat inderdaad nog binnen te houden. Hè? En dan krijg je gewoon scheuren in het systeem. Je krijgt lekken. Het gaat doorcijpelen naar je hier en nu. En op die manier word je natuurlijk als kern en ook als onbewuste delen, word je bewust uiteindelijk. Ja. En dat was best wel nodig als je bijvoorbeeld gaat kiezen om mee te gaan dan in de groep. Want dan maken ze ook zo'n keuze maak je dan. En dan wordt ook heel veel delen worden dan bewust. Dat vermengt zich dan. Ja, okay. Maar dat was helemaal niet aan de orde bij mij. Want dat moest allemaal verborgen blijven. Ja. Dus ik denk ook, weet je, heel je lichaam, je brein, je ziel, alles in je is dit beperkt houdbaar. Ja. Het is zoveel en het vernietigt je eigenlijk van binnenuit. Ja. En dat gaat er doorheen. Op een gegeven moment zijpelt het. En dan denk ik, dan heb je ook weer een keus. Zeker. Ga je ermee aan de slag? Ja. Of zeg ik druk alles weg, want ik wil niet dat het gebeurd is. Ja. Maar dan is niet meer de groep die jou klem zet, maar dan ben je ook nog jezelf die jou klem zet. Als je zeg maar beslist van ik wil hier niks van weten. Ja. Dan word je van beide kanten klem gezet. Ja. Nou, dan ga je het zelf ook weer onderdrukken. Hè? Dan voer je eigenlijk zelf de druk nog verder op, omdat je het zelf ook weer gaat onderdrukken, in plaats van dat je het eruit laat komen. Hè? Ja, en je vernietigt jezelf daarin. En dan denk ik, als ik naar de mensen kijk die dus die keuze gemaakt hebben om mee te gaan in zo'n groep ook. Ja, je bent echt jezelf echt aan het vernietigen van binnenuit. Ja. En, je verliest echt jezelf en je verliest je menselijkheid, denk ik, altijd denk op het moment dat je die keus echt zou maken. Ja, absoluut. Dus ja, dat was een heel groot voorbeeld voor mij. Dat het zo doorcijpelt. En ik heb natuurlijk talloze daarna nog gehad. Ja, maar zeker. Dit was een van mijn eerste. En die zo anders was dan de herinneringen die ik al gehoord had. En wel iets mee
mee of kon inleven van dat kan best gebeurd zijn ergens. Precies. Ja. Maar dit was een heel ander kaliber. Ja, tuurlijk. Ja. Dit is natuurlijk iets wat je dan vanuit je buitenleven natuurlijk helemaal niet kan plaatsen. Wanneer, hoe en waar moet dit dan? Nee. Wat is dit? Nee. Heftig. Ja, was heel heftig. Ja, daar zijn we eventjes stil van. Van zo'n toch heftig voorbeeld eigenlijk van hoe de culttrauma's eigenlijk zo in je bewustzijn kunnen komen. Hè? En je helemaal onderuit kunnen halen in eerste instantie. Ja, klopt. Ja. En hoe diep ze ook wegkomen uit zo'n systeem. Ja. Ik heb dat altijd heel erg gevoeld in mijn lijf, denk ik. Maar dit komt uit mijn tenen ergens of zo. Ja. Dat is ook wel herkenbaar hoor. Misschien dan, dit is geen oppervlakkig iets. Dit wordt ook heel erg weggedrukt. Ook, dit zit diep in het systeem. Precies, dit soort herinneringen zitten natuurlijk heel diep in je systeem. En zijn ook totaal aan je bewustzijn ontrokken. Ja. Het is ook niet de bedoeling dat dit bij een eerste beste psycholoog naar boven komt. Nee, natuurlijk niet. Dit moet heel diep weggestopt zijn ook. Ja, inderdaad. Het is niet makkelijk om nu even een overgangetje te vinden, merk ik. Maar de buitendelen, die zijn ook betrokken bij de sociale contacten die je hebt. Ja. Klopt. En helpen jou ook om de sociale contacten te onderhouden. Ja. Kun je daar iets over vertellen, Emma? Ja, dat is ingewikkeld. Zeker als je moet gaan onderzoeken. Als jij beslist om uit te gaan uit die groep, moet je heel erg je sociale contacten gaan onderzoeken. Van wie zijn dat eigenlijk? Ja. En zijn ze oké? Zijn ze niet oké? Ja. Wie zijn eigenlijk je eigen echte vrienden? En wie willen vooral heel veel gebruik van je maken? Ja. En los van familie, hè? En waar echte misbruikers heb je dus ook nog vrienden en vriendinnen die op zich niet heel veel hoeven te doen of in zo'n groep, maar die kunnen je wel heel erbij houden. Ja, Bedoel je dan dus wel dat zij wel betrokken zijn bij de groep? Ja, maar het hoeft niet per se dat zij ook qua handelen, zeg maar, heel erg bij de groep betrokken zijn. Maar wel zeggen van, kom je nog op mijn verjaardag? Of dat zij ook het contact houden, zodat jij dus wel in beeld blijven van de groep. Ja. En dat je ook deelt met, dan kom je weer op de rapporteurs. Ja. Dat je deelt waar je bent. Die mensen kunnen ook echt heel erg betrokken zijn in je proces. En heel graag willen weten waar je zit of wat je doet. En dat als oprecht lieve, geïnteresseerde vriendin zijn. Maar dan toch nog een verborgen agenda ergens hebben draaien. Ja, precies. En dan heb je het dus wel over dat zij een lijntje hebben met de groep. Ja, Je hoeft ze niet tegen te komen op een cultfeest of zo, hoor. Nee. Maar ze worden wel ingezet om je erbij te houden. Zo, ja, precies. Ja. Ja, dus eigenlijk moet je dan al je contacten, op het moment dat je hier wat meer bewust van wordt, je contacten dus echt onder de loep gaan nemen. Hè? En wat zijn eigenlijk de bedoelingen ook van mensen? Ja. En hoe oprecht is dus de vraag of de interesse? Hè? Want dat is natuurlijk, lijkt mij, een hele lastige. Ja, zeker als je dan bezig met een proces bent wat al je zo laat stuiteren op alles van, is dit dus echt gebeurd? Je wordt zo door elkaar heen geschud eigenlijk van, maar wat is mijn leven dan? En hoe werkt die twee levens naast elkaar? Dat is dus één leven van mij ergens, maar hoe werkt dat dan en wat is er dan allemaal gebeurd? Oh, dus mijn ouders of mijn familieleden waren dus helemaal niet aardig voor mij. Die hebben mij dus al deze ellende opgelegd. Dus daar ben je mee aan het processen. En dat wilde heel vaak niet in. Want je wil niet dat dit gebeurd is met je. Nee. Hè? En dan moet je daarnaast ook nog je vrienden en vriendinnen onder de loep gaan nemen. Dus op een gegeven moment, dat had ik tenminste, ik word gewoon heel achterdochtig naar iedereen. Dan denk ik, ik weet helemaal niet met wie ik te maken heb nu.
Nou, dat kan ik me ook ontzettend goed voorstellen. Want je familie blijkt al helemaal niet te zijn wie jij Ja. dacht dat ze waren. Ja. Dus waarom je vrienden eigenlijk wel op dat moment, Ja. hè? Dat, ja. En voor elk nieuw contact, ik ga eerst dat eens even bekijken, want ik weet dat niet hoor. Maar en dan kan er ook wel eens iets ontsporen van iemand die wel goed wil. Ja. En die denkt, nou ja, jij wil ook niks. Ja. Ja, het is zo ingewikkeld. Ja. Ja, want de goede mensen worden ook met achterdocht bejegend Ja. natuurlijk, hè, op een bepaalde manier. En daar moet je wel tegen kunnen, daar moet je wel mee om kunnen gaan natuurlijk, hè. Of doorheen kunnen kijken of wat dan ook. Ja. Ja, iemand zei wel eens tegen mij, dus je vertrouwt me niet. Ik zei, nee, natuurlijk niet. Wat denk je dan? Ja, dat was een hele grote belediging. Ja. En denk ik, maar als je nou een heel klein beetje inleeft in mijn verhaal, dan is dat niet meer dan zelfsprekend dat ik je niet vertrouw. Ja. Toch? En dat zegt natuurlijk niet iets over de ander. Hè? Als die ander wel te vertrouwen is, zegt het niks over de ander. Dat jij die ander niet vertrouwt. Het zegt natuurlijk vooral iets over hoe ontzettend ernstig jouw eigen vertrouwen is geschaad. Ja. Je hebt helemaal geen reden om iemand te vertrouwen. Hè? Dat is het ook gewoon. En het is natuurlijk de kunst om als echte goede vriend of vriendin dat niet persoonlijk op te vatten. Alsof het iets over jou zou zeggen. Nee, dat zegt ook helemaal niks. Nee. Maar een vertrouwensvraag is natuurlijk al heel iets moeilijks. Weet je wel. Zeker, en je weet gewoon echt niet, ook al wil je echt de mensen vertrouwen, in 100% gaat dat gewoon niet lukken. Nee, en je weet denk ik niet eens hoe dat moet of zo. Want je hebt er helemaal geen reden voor gehad. Hè? Ik denk als de mensen die voor jou zouden moeten zorgen zo onbetrouwbaar zijn, waar moet je vertrouwen leren dan? Hè? Dat kan eigenlijk gewoon ook niet. Nee. En dat kun je wel later natuurlijk nog leren met mensen die werkelijk betrouwbaar zijn. Ja. Hè, maar het is de kunst voor die mensen dat ze zich dit niet persoonlijk aantrekken. Ja, hè? Ja, precies. Ja. En je moet gewoon heel erg, ik vind altijd, je moet gewoon op je hoede zijn. Ja. En op een gezonde manier een stuk achterdocht hebben. Ja. Maar dat moet ook niet de overhand nemen. Dus het is gewoon heel erg zoeken. Maar als het een paar keer mis is gegaan en je hebt wel iemand vertrouwd. Ja. En achteraf dan denk je, dat was volgens mij helemaal niet oké. Ja, dan word je nog voorzichtiger. Hè? Natuurlijk. Maar het kan je moet altijd wel weer in de gaten houden. Als ik zo voorzichtig ben, brengt me dat ook in een isolatie. Nou, precies. In isolement. Dus het is ook gewoon goed om te blijven proberen. Contacten te maken, te onderzoeken. Ja. Het is heel ingewikkeld aan alle kanten om dat op de goede manier te doen. Ja, en als je het niet zou doen en je raakt helemaal geïsoleerd, dan ben je ook weer kat in het bakkie voor de groep en voor de cult. Hè? Want die willen juist jouw isolement natuurlijk. Hè? Die willen niet dat je gezonde sociale contacten krijgt. Dus daar is natuurlijk ook van alles mee gebeurd om te zorgen dat je dat niet gaat doen. Dus dit blijft een heel ingewikkeld iets. Ja. En ik denk ook wel, naast de mensen die dus een lijntje op wat voor manier dan ook met de groep hebben of de cult, is het natuurlijk vaak zo dat je zelf nog helemaal niet goed bent in het voelen en aangeven van je grenzen. Hè? Dus je kunt ook, zonder dat mensen een lijntje met de groep hebben, vrienden of vriendinnen hebben die het wel makkelijk vinden dat jij die grenzen niet voelt. Hè? En die dus op een bepaalde manier gebruik van je maken. Of een soort eenzijdige, geen wederkerige relaties eigenlijk. En ik denk als je daarin gaat groeien en je wordt sterker met je grenzen, dan gaan op een gegeven moment dat soort contacten natuurlijk schuren en die werken dan niet goed meer. Hè? En ik denk dat het ook op het gebied van sociale contacten natuurlijk ontzettend belangrijk is om te leren om je intuïtie te vertrouwen. Hè? En dat het vertrouwen niet zozeer in de andere persoon hoeft te zijn, maar in je eigen intuïtie. Hè? Van is dit een heilzaam contact voor mij, ja of nee? Hè? Of botert het ergens niet? Of wrikt het ergens? Of schuurt het ergens? En wat speelt daar dan? Ja, ik kijk ook altijd wel, wat laat diegene achter zich? Is dat echt iets levends? Is dat iets helends? Ja. Of is het vernietigend? Ja. Hè? Ja. En, je spreekt hem aan op iets en kijk dan naar de reactie. Ja, precies. Of als jij nee zegt, kijk maar naar hoe die reageert. Ja. En denk ik, de eerste reactie is wel heel erg wat er in die persoon leeft. Zo is het. En grenzen aangeven is denk ik een hele goede manier eigenlijk om te kijken van, blijft die ander gewoon staan? Respecteert hij jouw grenzen? Hè? Dan heb je een stukje gezond contact. Ja. Is dat niet zo? Word je gemanipuleerd of worden mensen gelijk boos? Of dan weet je al gelijk van, dit is niet gezond. Ja, ik zeg wel eens, prik of knijp er maar eens in. Dan zie je zien wat eruit komt uit zo'n flesje water, weet je wel. Ik denk, dan heb je wel wat. En dan kan diegene best wel eens ergens boos over zijn. Maar als er echt een kwaadaardige boosheid, en die kan je echt wel herkennen. Die herken je denk ik want zeker. dat heb je alleen maar voor je gehad. Ja.
En luister naar je buik. Dat is echt wel... Die zegt... Ik heb mensen gehad die waren in ons pastorale team toen in de kerk waar we waren. En die wilden zo ontzettend graag met mij aan de slag. En die wilden zo ontzettend graag mij helpen. Dus daar deinsde ik al op terug. Ja. En op een gegeven moment toen zei ze, gaat het wel? En toen ik had bedacht, ik ga ze toch een beetje vertrouwen. Dat ik verteld, het gaat niet zo lekker. Toen kwam de Halloween-nacht er toen aan. Ja. En toen zeiden ze van, we willen wel even bij jou langskomen om te bidden. En dan dat was, ik weet het niet meer precies welke dag, maar dat zeiden ze op de dinsdag. En dan zeiden ze, maar we kunnen vanavond niet, maar dan komen we over 2 dagen. En toen dacht ik, over 2 dagen? Nee, dat is precies die Halloweenavond. En dan ga je met mij willen komen bidden? Nou, ik dacht het niet. Ja, het was direct klaar. Ik denk, weet je, mijn buikpijn. Maar ik zei, ik kan me de vinger er niet op leggen wat het nou precies is met die mensen. En om ze dan direct te beschuldigen van alles, dat vind ik ook wel niet helemaal netjes. Nee, natuurlijk niet. Maar ik denk, die buikpijn neem ik wel serieus. En toen dacht ik, weet je bent je zo aan het verraden nu. Ja. En dat is echt heel naar en heel verdrietig. Ja. En dan ga ik ook terug naar van, shit, wat heb ik allemaal wel niet gezegd daar, weet je wel. Ja. Maar goed, denk ik, het is gezegd, klaar. Maar dat is echt wel dingen waar ik wel van leer. Ja, tuurlijk. Het is natuurlijk ook met vallen en opstaan. Hè? Ja. En soms zijn mensen helemaal niet kwaadaardig of bedoelen ze helemaal niks verkeerds, maar zijn ze gewoon onwetend of wat dan ook. Hè? En ik denk de wederkerigheid is denk ik heel belangrijk in een contact. Hè? Het respect is natuurlijk heel belangrijk. Het was al de respectloosheid die hun aangaven. Ja. Al in iedere mail al. Denk ik, maar zo ga je niet met mij om. Dat vind ik echt niet oké. Nee, precies. Nee. Dus al die signalen, weet je, wij zijn er eigenlijk heel goed in getraind om al die signalen op te pakken. Nou, gebruik ze nu maar gewoon voor jezelf. En dat is het, hè? Gebruik ze ten goede. Ja. En kijk inderdaad, is iets heilzaam of is iets destructief? En wat voor... Al die kleine signaaltjes, daar zijn wij zo goed in om op te pakken. Ja, absoluut. Ja, absoluut. Maak het gebruik voor jezelf. Ja, inderdaad. Ja. Nou ja, eigenlijk is dat wel een hele mooie, toch, Emma? Hè? Om sowieso de dingen die je geleerd hebt, om die voor jezelf te gaan inzetten. Hè? Het zijn ook gewoon dingen die je heel goed kan gebruiken. Ja, zeker. Ja. Als die training er maar af is. Hè? Precies, ja. En de kwaliteit die je geleerd hebt, om die voor jezelf in te zetten. Ja. En voor je herstel. En ik heb iemand een keer horen zeggen, hij zegt, die zei, je hebt 3 verschillende harten. Je hebt een veilig hart, daar mag je tegenaan kruipen. Je hebt een onveilig hart, daar moet je mee oppassen. En je hebt een slecht hart en daar moet je gewoon bij uit de weg blijven. Ja. En dat vind ik een hele mooie. Dat is zeker een hele mooie, inderdaad, ja. Dus ik doe mijn best. Ja, precies, ja. Ja, maar het is inderdaad heel herkenbaar dat dit gewoon een enorme worsteling is. Hè? Hoe ga je nou om met sociale contacten en... Ja, hoe wordt het ook iets steunends in je leven? Hè? Want je hebt natuurlijk uiteindelijk wel mensen nodig. Absoluut. Hè? Om helemaal geïsoleerd te zijn is natuurlijk ook destructief uiteindelijk en helemaal niet heilzaam. Dat klinkt heel makkelijk, maar dat is het. Het gaat je niks brengen uiteindelijk. Nee, uiteindelijk niet. Nee. Dus dat is een hele klus. Ja, ja zeker. Nou, dan gaan we voor deze aflevering het weer eens even afronden met elkaar. En gaan we de volgende aflevering eigenlijk verder met de andere soorten delen om dat verder uit te werken. Dan wil ik jullie allemaal heel hartelijk bedanken voor het luisteren weer. En tot de volgende keer. You belong to the light. You belong to the King of Kings and Lord of Lords.